Dames en heren, we gaan naar het Algemeen Kampioenschap 2015. Met... Ze mij erin beloven, want we gaan voortaan dadelijk terug naar het algeheel kampioenschap. Maar de 4 kandidaten, ik soms het dan nog maar even op. Uit deze laatste categorie nou krijgt, dat zijn de jonge hinders 484 Johannes en 480 Hessel. Zij blijven binnen voor het algeheel kampioenschap. En uit de rubriek de oudere hinders hebben we allereerst de reservekampioen Tjalle en de nummer 1 en ook de kampioen, de algeheel kampioen van de laatste 3 hier, Norbert Fjouwer. Zij komen de ring weer in. Zij zullen strijden om die titel algeheel kampioen en algeheel reservekampioen. En dat telt. Ja, we zitten nu nadrukkelijk in de finale van deze geweldige dooi. Ja, we kennen het vaker al zeggen. Er stiert mogelijk iets unieks te gebeuren. En dat zien we nou zien. Wordt Norbert Fjouwer voor de 4e keer op Riege kampioen. Want dat is nog nooit eerder gebeurd. Zo'n de wetkantoren in Friesland wel hier op wijzen. Johannes voorop. Dan Hessel. Ja. Geweldig dan Norbert. Deze extra-keuring van het KFPS. Dan Tjalle. Hier lopen 2 reservekampioenen, hier lopen 2 kampioenen. Hun kampioenskeuring. Maar nu zal er nog een algemeen reservekampioen en een algemeen kampioen uitgehaald worden. We gaan ze dadelijk opstellen op de AC-lijn. En dan zal de jury de beslissing aan ons kenbaar maken. We krijgen net meer een extra ronde. Het besluit valt nog al. Dat maakt ik in ieder geval op uit de woorden van de speaker. Ja, op een gegeven moment, ik voor een jury, wat voegt het nog daar om ze nou je weer vliegen te laten? Wij zetten beide toch in op Norbert, denk ik. Ja, let er dat maar aan. Nou, let het nog verder maar afwachten. Ja. Het wordt toch weer roos, Gerrit. Ze laat ze toch nog weer draven, denk ik. Er gaat toch wat draaien uit. En dat betekent dus dat we waarschijnlijk toch nog 1 ronde krijgen. Ja. Gaan ze nog 1 keer rollen. Ik vind het publiek natuurlijk was zo mooi. Ja, eerst Johannes. Ja. Nou, ze staan er van Wieterhoed Mat. Ja. Algemeen kampioenschap 2015. Loopt in ieder geval opmerkelijk rustig. Ja, apart hè? Ja. Op de spanning neemt nou daar hè? Dat het naar het absolute hoogtepunt van deze dag gaat. Hessel. Nou ja, het betekent eigenlijk ook voor de gebroeders van Maan dat ze hier weer 2 easy in viewer hebben hè? Norbert en Hessel. Hessel 480. En wel een prachtig vaderpaard. Om die term nog maar weer eens even... Heid en zoon. Ja. beweegt toch heel best, hè? Ja.
Nou. En toen waren er nog halverwege het algemeen kampioenschap nog 2 hengsten denk ik nou. te gaan. Wat een spanning hangt er in de lucht, mensen. Ja. Wat doet u geweldig mee. Ja. Zullen we nog even naar Hessel? Toch heel krachtig en uitzoekend in mijn beleving. Ja. Maar dat het genoeg wijze zal om een rol te spelen in dit kampioenschap. Maar beweegt toch wel mij een hele mooie regelmaat. Ja, met de cliché met de kosthalen was kom ik net zoveel. Nee. Ja, wat Jolle. Nou, die mij nog een keer verrassen, dan had hem al een Ja, dat zou kennen, hè. Want ik heb hem nog net terugstreken, hè. Dan moet het nou wezen, hè? Die lange zijde. Het ontrent me voor een verhitlingsfiets. Nou, Norbert had een ideale positie nou, hè? Als laatste. Ja. Als Norbert ik maar een beetje in de buurt komt van wat er in de laatste ronde hier, denk ik. Ja. Nou ja, we hebben al verschillende keren gememoreerd dat dit Hinder en met name ik, de familie van Maan, heel goed bieden om te pieken op het juiste moment. En dat maakt zo wezen. Ziltje. En toch proef ik een verwachting hier in de hal. En dat zit hem eigenlijk alle wel bij kunnen. Nou wel. Ja. Ja, jij er net op net, maar toen weer de sympathie toch wat minder. Maar ja, als hem nou balsens jost. Het juist weer dat prachtige beeld. Even een liedje correctie achter, maar hij doet onmiddellijk weer in het goede ritme verder. En ze mogen winnen, alle 4. Ja, ik kies, ik zeg net dat het zo wordt, maar ik kies wel van Norbert. Ik sluit me er weer aan. En wij lieten de jury beslissen. En we zullen nog even een keer vooral dat stukje. Ja. En met name op die momenten dan, ja. En wat een rondteken van voren. Ja, super. En toch ik mooi in balans, ik in de bovenlijn wel. Zo in de wendingen wordt het even het beeld een beetje stoort, maar dan pakt het dat voort weer op die lange zijde weer subliem op. Die oren liet in die finale net neer iets heel extra's zien. Nee. En dat doet hij dus krijg wel. Maar ja, wij weten natuurlijk net altijd genoeg is om hem voor de 4e keer in successie daar kampioen te kronen. Laten we het hopen. Toch ik wel mooi, hè? Ja, unieke records breken. Ja, vind ik wel. Ja, gaat in de sport ook altijd wat. Tuurlijk. De absolute kampioen. Maar wel leuk dat Sven Kramer alle keren sneller. Het is een 4 Welustri mij. Het is eerst nog even voor de vorige kampioenschap, ook vanuit van mij dan als voorzitter van de jury, de excuses naar de eigenaren dat dat even misging. Dat is heel jammer, dat wil je niet. Maar en dat is ook heel spijtig, excuses ervoor. Maar terugdraaien kunnen we het helaas niet, het is nu eenmaal gebeurd. Maar we gaan nu verder met dit kampioenschap. En, maar de eigenaar in beeld. Dames en heren. Maar de fokker in beeld. Hij is eigenaar, toch? Eigenaar en fokker. Kampioenschap Jan van der Zee. Ja. Die hengst die ons de meeste, met name de draf, de indruk heeft gemaakt. En dat is Johannes. En reservekampioen, dames en heren, die een hele mooie presentatie heeft. Hij verslaat zijn vader, Hessel. Henk, wij kunnen er wel mee ophouden. Dat doe ik. Johannes wint het. Hessel wordt nummer 12. Uit de categorie jongere hinders
Nummer 1 Johannes, algeheel kampioen. En Hessel, ook in die categorie jongere hinders, reservekampioen. Nummer 4-8 fjouwer en fjouwer 8-0. Tranen in de ogen komen ze binnen. Dames en heren, dit is het moment. Dit is het moment. Ja. Liet ik hele sterke momenten zien. Heel elastische totaalbeeld. Kampioen Ja, toch niet voordat ik maar burgerwijzen mij uit naar het beeld van Norbert zat er ook in de laatste rond dus steeds zeggen. Afscheid van die twee andere tophengsten. Onze voorzitter Ben Wassenaar gaat de eer bij mij de deskundigheid net niet toe. Gelukkig is het doe ik net. Gefeliciteerd door de eigenaar en een fantastisch kampioenschap. Natuurlijk voor Johannes Fjouwer voor de allereerste keer hier. Verleden keer pas door elkaar en nu al algeheel kampioen van Nederland. Ja, dat is... Nou, maar ik eerlijk zeggen, dit was vaker gebeurd. Hè? Uldrik die kwam, doe ik voor het eerst en die word ik voor het kampioen. Dus het is in dat opzicht is het net uniek. Maar het bloedt een formidabele prestatie. Alle lof ik voor de fokker Johannes Bakker van Detjen. En kampioen is kampioen, dat doe je niet dan nou. Nee. Tot een hier zag ik eens naar de Blitzkip, dat is verteld fantastisch. Ja. Fokkers er Die bedoel ik. staan. Hulde van alle zijden hier. Directeur KFPS Itzellinga komt er natuurlijk ook bij. Mike Akkerman, Nienke erbij. Is er geweldig ingezet voor dit evenement. En dan gaan we naar de reservekampioen KFPS Hengstenkeuring 2015. Reservekampioen Hessel 480. Dus joh ik nog even naar Hessel, de reservekampioen. Ja, verleden die het zelf ik al goed, maar nou Samar nummer 2 van in het algeheel kampioenschap. Had er toch stappen maken. Zo is het maar, Henk. Ja, nou ja, toch ik wel een mooi beeld. Ik zou het nog wel iets meer opwaarts zien willen. Mijn Landstanden worden geschud, ook door de jury. In mijn beleving wat te volle op een voorhand. Zou ik zeggen, maak even een mooi plaatje van met z'n allen. Fokkers zeggen daar, ga zo dicht mogelijk bij uw hek staan. Even een beetje opschuiven. We hebben nog 1 onderdeel te gaan. Dan denk ik dat bijna alle felicitaties zijn uitgebracht. We kunnen terugkijken op een hele mooie dag. Dames en heren, een dag die we waardig gaan afsluiten. Want hier staan en de kampioen Johannes en de reserve kampioen Hessel. We gaan deze hengsten en hun eigenaren en fokkers die daarbij horen huldigen en eren. Heel veel mensen van ons die staan al. Maar wilt u nu echt allemaal gaan staan? Want we gaan ze eren en huldigen. Een plechtig moment met het ten gehore brengen van het Wilhelmus. Dan krijg je nou eerst het Wilhelmus voor de kampioen. Johannes 484. Het Wilhelmus voor de kampioen Johannes Fjouwer 8. Fjouwer. Goed, ja, dat willen wij nou liever dan nog even met de fokker of met de eigenaar praten. Ja, dit is een grote verrassing toch? Nog één keer een ovatie voor de kampioen en de reservekampioen van dit jaar. Ik neem dat ze toch nog even naar ronde doen. En natuurlijk zien we u volgend jaar in januari weer terug hier in Leeuwarden. Maar nu alle ruimte. En ze komen nog 1 keer dicht bij elkaar. Het is altijd een mooi plaatje. Die oortjes erop.
Die halzen De op. twee hinders werden het uiteindelijk omgaan. Vlak bij En elkaar. dan de eerronde. En dan maken we nog één keer een feest van, zoals dat nergens ter wereld is, als in Leeuwarden. Muziek, ereronde en applaus. En de ereronde van de kampioen. Maar ook de reservekampioen had er ook op een ereronde. Dat is in alle sporten hetzelfde. En hij had er nog altijd zin in. Ja. Hoe is het mogelijk, hè? Ver dat rond zien. De voorbrenger juist al onderwijs. Even zien. Wat krijgen we nou? Nou, de eigenaar, hè? De eigenaar zelf. Dan wil je man morgen de hele dag bekomen, hoor. Mooi flink in de spieren, denk ik. Wat een voorbrenger uitmaken. Maar het is zo begrijpelijk. Zo begrijpelijk. Ja. Dat wil je even beleven. Tuurlijk. Gewoon een keer proeven en ondergaan hoe dat viel. Oh, bijna de tribune op. Kom maar. Daar is hij. De kampioen. En de reservekampioen. En nu met z'n allen. Juich hem nog eens een keer toe. Johannes. De kampioen. Hessel. Wat een afscheid nemen van Johannes en Hessel. Dames en heren, hebben we het naar de zin gehad allemaal vandaag? Zien we u volgend jaar allemaal weer terug? Tot ziens dan maar.